Eerst jongen. Aan en zorgen was de toekomst aan je eigen stukje groen. Want als de bomen het niet pikken, nou dan laten ze ons stikken. En dan een wichtige uitlis hoe de Eftergroen bij het project. Er zijn heel veel verschillende soorten iepen. Daar zit je nou net mee lastig vallen, want dat is nou voor Joert helemaal net van belang. Wat wel van belang is, dat de iepen straks goed planten worden. De BM-feestdij wordt het hier voor de 34e keer houden in Verwerderendeel. Een jubileum bij de provinciale start in Blijen. Maar de volkslijne provincie krijgt er een groot aantal BM bij. En dat mij ik wel. We hebben natuurlijk, en dat is wel helder, dat er een hele grote ziekte in de iepenwest heeft. Nou, we gingen in oktober een grauwelige storm met een hele grote BM sneuvelen binnen. En nou schijnt de essenziekte eronder te komen. Dus er moet een hele grote aandacht aan besteed worden om het gewoon in het bestand op niveau te houden. De matten van een moers aan 15 iepenplanten worden bij de Varrewei onder Rane van Blijen. Een heel karwei. En hoe gaat het? Goed. Hij zo vaker een BM planten? Nee. Is het ik zwier? Ja, wel wat. Ja, heel zwier. Hoe doet het? Ja, goed hè? Ja, geweldig. Dit zijn goede werkers. Je steekt mooi bij, je laat het zwierenwerk mooi Ja. dan erbij. Ja, je hoort al even. Ja. Naast al het extra green is het ook de bedoeling dat de bern wat opstikken. Er is een kever die maakt zijn alle iepen ziek. Hij heeft daar op school ook goed aan. Nee, Wat hij nou krijgt leert. ja. En wat vies je van, Joert? Ik vind het wel interessant. Hoe wichtig is zo'n daghuis? Heel wichtig. En ook al is het maar in een BM, waar ze even wat modder in Gods hebben, zeg maar, ze onthouden altijd van die BM, daar ben ik bij geweest, met het plantje. En dus dat is heel wichtig.